Wat is nou het verschil tussen theater en gewoon lekker een feestje bouwen op de bühne? Nou, theater, dan kun je eigenlijk laten zien dat je echt kan zingen. Op een podium, groot podium, feesttenten, hoor je ook natuurlijk, moet je ook zingen. Maar in het theater, dan ga je heel klein, heel direct. Je hebt de mensen heel dicht voor je zitten. En het lijkt wel of je ze aan kan raken. En dat is toch een ander verhaal. Elk bewegingje wat je maakt, dat zien zij. En dat maakt het optreden toch even anders als zeggen. Dat is heel wat anders, heel wat anders. Hoe vier ik de kerstdagen? Nou, dat ga ik dit jaar heel anders doen dan normaal. Normaal gesproken ga ik naar Oostenrijk toe, dan gaan we naar Westendorf. Maar ja, omdat ik natuurlijk met die breuk nog loop, dan moeten nog een paar dingetjes gebeuren. Hadden we zoiets van, weet je wat, we gaan de zon opzoeken. Ik ga naar Egypte. Ik ga naar Marsa Alam en daar gaan we gewoon in de warmte bij een Zwitsers hotel gaan we daar de kerst vieren. In de woestijn. Ja. 2010. Ja, dan gaat het gebeuren. Dan komen we weer helemaal terug, zeg maar vanuit 2008. Dat gaan we nu in 2010 weer doen. En allemaal nieuwe dingen. Een nieuw album komt eraan. Ik ben mijn theatertour begonnen. De WK komt eraan. We gaan weer grote concerten geven in 2010. Ja, het wordt toch wel Wolter Kroes jaar hoor. Ik kan er niks aan doen. We komen in januari met een fantastische plaat uit. Echt, ik ga een hoek in wat nog nooit iemand van mij gehoord heeft. En dat eigenlijk ook een klein beetje, omdat we met de band natuurlijk volgend jaar gaan toeren. De Wolter Kroes Band is inmiddels daar een waanzinnige groep muzikanten om me heen gebouwd. Waar we volgend jaar heel veel mee gaan optreden. En dus ja, daar is de plaat een voorloper van. Ja, jullie weten niet wat je hoort straks. Hoe gaat die heten? Gelogen tranen. Fantastische plaat. Fantastische plaat. Dit is echt mijn ding.